In 12 van de 13 gemeenten kan de oude coalitie in principe verder. Toch zijn, bijna een week na de gemeenteraadsverkiezingen, overal de besprekingen nog volop gaande. Het is wel belangrijk om ook rekening te houden met de wensen van alle partijen. Of je nu gewonnen hebt of verloren. Want er wordt wel eens gezegd van iemand die verloren heeft, ja, die heeft geen recht van spreken. Maar de mensen die daarop gestemd hebben, ja, dat zijn ook gewoon kiezers. En verder in deze uitzending. Levende bever duikt op bij Paal. En wie snapt de regels op de boulevard nog? Goedenavond. In alle Zeeuwse gemeenten zijn de gesprekken voor een nieuwe coalitie in volle gang. Je zou kunnen denken, is dat wel nodig? Want in 12 van de 13 gemeenten heeft de coalitie zijn meerderheid behouden. Ik praat erover verder met Ariane Lafort, want jij volgt de collegevormingen. Hoe zit dat, Ariane? Wie de uitslagen van de gemeenteraadsverkiezingen in Zeeland nog eens goed onder de loep neemt, die komt erachter dat behalve op Noord-Beveland de rest van de Zeeuwse gemeenten, dat daar de zittende coalitie eigenlijk zijn meerderheid heeft behouden. Weliswaar is er zetelverlies geweest en zijn de marges dus wel klein geworden. Maar in principe kunnen ze gewoon door. Maar waarom doen ze dat dan niet? Nou ja, omdat die marges in sommige plaatsen zoals Terneuzen en Vlissingen wel heel klein zijn geworden. Nou ja, en dan heb je maar één dissident nodig die anders stemt of iemand die uit de partij stapt. Hè. Dat gebeurt nog wel eens in Zeeuwse gemeenteraden. En dan zit je al gelijk in de problemen. Vandaar dus dat toch gekeken wordt van moeten er partijen bij of is er toch een andere samenstelling nodig. En daarom zie je dat nu in 10 van de 13 Zeeuwse gemeenten een verkenner van buiten bezig is om gesprekken te voeren. Zelfs in gemeenten waarvan je denkt, dat is eigenlijk helemaal niet nodig. Hè. Kijk bijvoorbeeld naar Rijmerswaal. De combinatie SGP Leefbaar Rijmerswaal, die heeft opnieuw 13 van de 19 zetels. Dus dan zou je zeggen, klap erop en snel door. Maar je ziet dat ook in die gemeente een verkenner nu is aangesteld. Naam wordt vanavond bekendgemaakt. Want, zegt winnaar SGP, we willen het vooral samen doen. Dat betekent niet dat we met z'n allen in de coalitie kunnen, want er zal uiteindelijk wel een meerderheidscoalitie uitkomen. Maar het is wel belangrijk om ook rekening te houden met de wensen van alle partijen. Of je nu gewonnen hebt of verloren, want er wordt wel eens gezegd van iemand die verloren heeft, ja, die heeft geen recht van spreken. Maar de mensen die daarop gestemd hebben, ja, dat zijn ook gewoon kiezers. Maar de huidige coalitie heeft dus nu omgerekend 13 van de 19 zetels. Is er een andere coalitie dan eigenlijk denkbaar? Ja, daar moeten we gewoon niet op vooruit lopen. Ik wil gewoon absoluut de verkenner niet voor de voeten lopen. Ik vind het gewoon belangrijk dat er met iedereen gesproken wordt. Om te kijken van welke richting moeten we op. Welke punten zijn belangrijk voor de verschillende partijen. En welke partijen passen dan het beste bij elkaar. En dat zou inderdaad de huidige samenstelling kunnen zijn. Maar laten we er niet op vooruit lopen en de verkenner niet voor de voeten lopen. Ja, Ariane, wat is volgens jou nou de meerwaarde van zo'n verkenner? Nou, duidelijk is dat zo'n verkenner alle moeilijke politieke dossiers nog eens de revue kan laten passeren. Hè. Iedereen kan vrijuit praten zonder dat de politieke verhoudingen gelijk op scherp staan. Zo'n informateur die kan ook een beetje de hete kolen uit het vuur halen. Want kijk bijvoorbeeld naar Rijmerswaal. We zeiden het al, SGP Leefbaar Rijmerswaal heeft een meerderheid, maar op de achtergrond, de SGP heeft nog steeds moeite met leefbaar voorman Marien Weststraat. Die sprak ooit spottend over een reformatorisch verzorgingshuis als zijnde een revo-kalifaat. Noemde een SGP-wethouder iemand die Taliban-achtige trekjes zou hebben. Dus SGP'ers, niet alle SGP'ers voelen zich even senang bij Leefbaar. De partij heeft zich wel toch een beetje gematigd opgesteld de afgelopen jaren. Maar er wordt daarom toch ook wel gekeken door de SGP naar andere combinaties. Misschien wel met het CDA dat beter bij de SGP zou passen. Ja, en dan kan zo'n verkenner, die kan dan uiteindelijk met zo'n pijnlijke conclusie komen voor Leefbaar. Verkiezen misschien toch voor een partij als het CDA. Ja, en dan brand je daar als SGP zelf je vingers niet aan. Nou, jij gaat het allemaal volgen voor ons. Dank je wel. Bij de dierenambulance moesten ze even in hun ogen wrijven, maar ze zagen het goed. Onder een brug bij Paal zat een bever. Hier is hij bij opvang De Mikke. Het was een unicum voor de mensen van de dierenambulance. Er is wel eens een dode bever gevonden, maar een levende hadden ze nog nooit gezien. Het dier is verzwakt en moet eerst aansterken voordat ze hem weer vrijlaten. Ja, nu is het nog bijzonder, maar volgens de stichting Het Zeeuwse Landschap is het een kwestie van tijd voordat de bever zich echt vestigt in Zeeland. Er zijn genoeg geschikte plekken, zoals de Kreken in Zeeuws-Vlaanderen, maar ook gebieden bij Tolen in Sint-Philipsland.
De verkeersregels op de boulevard in Vlissingen veranderen nogal eens. Ook nu weer. En dat zorgt voor een hoop verwarring. Want mag je hier nou van één kant in of van twee? Of is dat alleen in de zomerperiode? Hier verplicht linksaf, toch? En dit? Mag dit? Ja, als je het bord zou volgen, zouden ze continu aan het rondjes rijden zijn hier. Ik vind het echt... Ja, ik denk ook, wie heeft dit bedacht? De SGP vindt het onbegrijpelijk en stelt vragen aan het dagelijks gemeentebestuur. Ook bewoners denken dat dit voor problemen gaat zorgen. Heel moeilijk voor de mensen die dus dit niet kennen. Die weten absoluut niet hoe ze moeten rijden. En ze zullen nooit dat hoekje daar zien, net als die meneer daarnet. Die wist ook niet hoe het moest. Dat wordt echt een lachertje. Ja, als dit in de zomer gebeurt, dan staat hij hier misschien helemaal vast. Ja, dat komt hier helemaal vast te staan natuurlijk. Want als jij die draai moet maken weer naar beneden en de ander moet daartussen. Nou, ik zie het nog niet gebeuren. Betalen om een supermarkt in je dorp te krijgen. In Zaamslag zijn er aardig wat mensen te vinden die dat willen doen. Iets meer dan een jaar geleden sloot deze supermarkt in Zaamslag. Sindsdien moeten inwoners naar andere dorpen om hun boodschappen te halen. En dat betekent meer reistijd en minder gemak. Heel jammer voor alle boodschappen, maar ook vooral je kleine boodschapjes die je vergeten bent. Ik vind het waardeloos. Ik mis die ontiegelijk. Om een nieuwe supermarkt mogelijk te maken is er een crowdfundactie opgestart. In totaal zo'n 5 ton nodig en dat betekent dat inwoners zelf moeten meebetalen. Zou ik wel een paar duizend euro wel willen, zou ik er wel voor over hebben. Ik heb voor mezelf gezegd wel 2000 euro. Ik vind het niet helemaal aan de mensen zelf, zeg maar, om dat op te starten. Maar ik vind wel dat mensen een bijdrage mogen leveren. En dan vind ik inderdaad 100 of 200 euro vind ik een mooie bijdrage. 100 euro in ieder geval. Dat heb ik er wel voor over. En de bereidheid onder de inwoners lijkt er te zijn, maar of die 5 ton ook gehaald wordt, dat is nog maar de vraag. Ben je mantelzorger, dan scheelt het nogal in welke gemeente je woont wat je daarvoor krijgt. Als blijk van waardering voor je vrijwilligerswerk. Dat varieert van een cadeaubon tot een geldbedrag. Mantelzorgers in Goes krijgen 75 euro per jaar. En kunnen dat vanaf dit jaar zelf aanvragen. Dat moet niet meer door degene die de mantelzorg krijgt gedaan worden. Ik ben Elle Langerak. Ik ben mantelzorger van mijn man en dat doe ik al 19 jaar. Ik ben Arend Goeseijen en 5 jaar mantelzorger. Ik wil het vanmiddag met jullie hebben over de draagkracht, draaglast. Ellen en Arend komen uit Goes en zijn mantelzorgers voor hun partner. Ze volgen een cursus van welzijnsorganisatie SMWO over mantelzorg. Ik had in het begin een beetje het idee van, het is een beetje geitenwolle sokachtig. Maar dat vind ik eigenlijk niet. Ik vind het gewoon leuk. Met name een blijk van herkenning. Heel veel dingen die heb jij dat ook? Wat maakt het veel, het mantelzorgen? SMWO organiseert de cursus om mantelzorgers te ondersteunen. En doet dat ook op een andere manier. Met de organisatie van de mantelzorgwaardering. In Goes gaat het jaarlijks om 75 euro. Voor het eerst kan de mantelzorger in Goes dat bedrag zelf aanvragen. Ja, ik vind dat wel fijn, want voor mijn man was het zelfs heel moeilijk om aan te vragen. Dus eigenlijk ondersteunde ik hem daar al een beetje in. Maar nu voelt het ook echt dat het voor jou is. Ja, ik heb mijn vrouw niet meer nodig voor te tekenen. Ja. En het is van de gemeente Goes natuurlijk een geweldige geste om dat te doen. De verschillen in Zeeland per gemeente zijn groot. Zo geeft de ene gemeente 75 euro, de andere 150. En sommigen geven geen bedrag, maar organiseren een speciale dag. Volgens SMWO is het in ieder geval belangrijk dat de mantelzorger zich gewaardeerd voelt. 1 op de 4 Nederlanders is mantelzorger. Dat is een enorme groep mensen. We zien op dit moment een ontwikkeling dat er steeds minder zorgprofessionals beschikbaar zijn. En er wordt een groter beroep gedaan op mantelzorgers die steeds zwaarder worden belast. Het zwaarste vind is eigenlijk de zorg rondom mijn vrouw. Dus je ziet haar, ik zie haar minder worden. Ze heeft de afgelopen periode de heup gebroken, de pols gebroken. Je ziet eigenlijk dat dat niet meer helemaal goed gaat komen. In het begin valt het nog wel mee, dan kan hij nog veel en wat dan ook. Maar in de loop der jaren wordt het steeds zwaarder. Dus dat is lastig soms. Minder verschillen per gemeente zou mooi zijn, zegt SMWO. En het zou eigenlijk uiteindelijk heel mooi wezen als we op een gegeven moment bereiken dat het in ieder geval Zeeland breed, dat het eenzelfde bedrag wordt of eenzelfde blijk van waardering. Want ik denk dat iedere mantelzorger dat verdient.
In Goes zijn er naast Ellen en Arend nog 12.000 andere mantelzorgers. Zij kunnen nog deze hele maand een waardering voor zichzelf aanvragen. Veel bewolking vandaag. De zon deed erg zijn best, maar kwam er eigenlijk niet aan te pas. Het werd toch nog ruim 15 graden in Westdorpen. Op andere plekken was het koeler. Ja, en vanaf morgen slaat het weer echt om. Het wordt guur met talrijke buien. Daar kan hagel en onweer bij zitten. De temperatuur keldert en er staat een krachtige noordwestenwind. Prima weer om lekker onder een dekentje op de bank te zitten en te scrollen langs onze social media kanalen. Daar vind je onder meer een groot Johan Cruijff-fan. Want vandaag is het precies 10 jaar geleden dat Cruijff overleed. Dat dus online. Dit was Zeeland Nu voor vandaag. Een hele fijne avond.